En die oude vrouw moest dan recht spreken. Die keek boven zich in die boom en die zei, nou, hier zit een boomgod boven mij en die zegt dat dit zeer schandalig is wat u hebt gedaan. Ik veroordeel u, de hand wordt eraf gehakt. Hoe werd er recht gesproken voordat er rechters waren? De Universiteit van Nederland presenteert rechtswetenschapper professor meester Roel Schutgens. Dames en heren, ik ga u een vraag stellen die een belediging is voor uw intelligentie. U bent allemaal student van de Universiteit van Nederland. U bent allemaal door de ballotage van de Universiteit van Nederland heen gekomen. En toch ga ik u een vraag stellen die, denk ik, dat vermoed ik althans, te simpel is voor woorden. Die vraag luidt als volgt. Mag ik, of laten we het anders vragen, mag u met een bijl uw schoonmoeder de hersens inslaan? Wat het antwoord op die... Ik zie daar één iemand ja knikken. Anders dan ik had gedacht, is het toch nodig om een peiling hiervan te maken. Dames en heren, steek uw hand even op. Wie van u zegt dat dat mag? En wie zegt dat het niet mag? Kijk eens aan. Een deel antwoordt niet, omdat ze denken, ja, dit is zo makkelijk voor de Universiteit van Nederland, hier ga ik niet op antwoorden. Dat is misschien wel terecht, dames en heren. Want deze vraag is ook absurd makkelijk. Wij weten allemaal wel dat wij niet met een bijl onze schoonmoeder de hersenen mogen inslaan. Daar hoeven we geen rechten voor te hebben gestudeerd. Sterker nog, daar hoef je nog nooit voor in een wetboek te hebben gekeken. We hebben namelijk allemaal een geweten, we hebben allemaal een gevoel voor moraal en daar komen we een heel eind mee. En dat roept de vraag op, dames en heren, waar hebben we dan eigenlijk die wet voor nodig als we allemaal een gezond gevoel voor moraal hebben? De wet, dames en heren, is er heel lang ook niet geweest. Hoe werd er recht gesproken? Hoe kun je je voorstellen dat er recht werd gesproken in primitieve samenlevingen, bijvoorbeeld bij de oude Germanen? Daar hadden ze geen wet, daar hadden ze een oude vrouw. Ik zeg een oude vrouw, want u weet, vrouwen zijn wijzer dan mannen en bovendien worden ze ouder. Ze hadden een oude vrouw, de oudste vrouw van het dorp. Die werd onder een dikke boom gezet. En als u met uw bijl de schoonmoeder de hersenen insloeg, dan werd niet in de wet gekeken. Nee, dan werd u voor die oude vrouw gebracht onder die boom. En die oude vrouw moest dan recht spreken. En die keek boven zich in die boom en die zei, nou, hier zit een boomgod boven mij. En die zegt dat dit zeer schandalig is wat u hebt gedaan. Ik veroordeel u, de hand waarmee uw schoonmoeder de hersens heeft ingeslagen, wordt eraf gehakt. Uitstekende vorm van rechtspraak. Hier wordt het gevoel van recht wordt bevredigd en alle partijen zijn tevreden. Dit systeem heeft één klein nadeel, dames en heren, en dat is dat die oude vrouw op een gegeven moment overlijdt. En wat gebeurt er dan? Dan vraagt men haar nichtje, een andere oude vrouw met dezelfde sterke en wijze genen, die heeft niet twee, maar drie tanden nog in de mond, die gaat onder diezelfde boom zitten. En als dan de buurman met een bijl de schoonmoeder de hersens in heeft geslagen, dan wordt de buurman voor het nichtje gebracht en dan zegt het nichtje, nou, de boomgod zegt dat deze moord heel schandalig is en de straf is dat jouw eigen hoofd er ook wordt afgehakt. En dan hebben we een probleem. Beide gevallen worden op een verschillende manier berecht, dames en heren, en dat vinden wij mensen heel vervelend. Als je op deze manier recht spreekt, een oude vrouw onder een boom spreekt recht op basis van haar geweten, dan schend je daarmee twee kernwaarden van het rechtssysteem. Rechtszekerheid en rechtsgelijkheid. Rechtszekerheid wil zeggen, we willen eigenlijk allemaal graag weten waar we aan toe zijn. En rechtsgelijkheid wil natuurlijk zeggen, we willen graag allemaal gelijk worden behandeld. Als je een rechtssysteem hebt, is de gedachte, dan worden die waarden gediend. Want een wet die zegt heel duidelijk wat er in bepaalde gevallen moet worden beslist. En bovendien is die in gelijke gevallen weer van toepassing.
Dames en heren, dat probleem is misschien in een oude Germaanse samenleving nog wel overkomelijk. Het aantal moorden zal daar meevallen. En andere rechtszaken vallen ook wel mee, omdat het een vrij eenvoudige samenleving is. Maar zo gauw je ziet dat een samenleving complexer wordt, zo gauw een samenleving zich gaat ontwikkelen, dan zie je onmiddellijk dat zo'n vorm van rechtspraak helemaal niet meer voldoet. En je ziet dat in Europa rond 1100, dan begint heel de eerste delen van de Renaissance beginnen. En de handel gaat zich in Europa dan ontwikkelen. En wat zie je dan voor reactie? Dan zie je dat Europeanen die tot op dat moment op een hele primitieve manier recht hebben gesproken, het oude Romeinse recht weer uit het stof gaan halen. Want de samenleving wordt complexer zo gauw ze zich enigszins gaat ontwikkelen. En dan ontstaat de behoefte aan een duidelijk rechtssysteem dat in dezelfde gevallen dezelfde duidelijke en voorspelbare oplossingen geeft. Maar dan was dat oude Romeinse recht, dat was nog geen wet. Dat was een bedenksel van Romeinse juristen dat aan het begin van de Renaissance onder het stof vandaan werd gehaald. Het wordt nog spannender als de Franse Revolutie begint. De Franse revolutionairen die hebben geen vertrouwen meer in de rechter. Die vinden rechters voorbeelden van lieden uit de heersende klasse. Rechters zijn ook vaak aristocraten en ze hebben daar weinig vertrouwen in. Dus op het moment dat de Franse Revolutie uitbreekt, verandert de visie op recht nog sterker. Vanaf dat moment zeggen de Franse revolutionairen, de rechter mag voortaan alleen nog maar recht spreken op basis van de wet. Nou, ik ga in de komende blokken met u bekijken hoe sterk is de rechter eigenlijk tegenwoordig nog gebonden aan de wet. En dan zullen verschillende rechtsgebieden voorbij komen. De gebondenheid van de rechter aan de wet is het sterkste nog altijd in het strafrecht. Het strafrecht is een akelig vak. Want wat doet de rechter in het strafrecht? De rechter gaat bewust, als iemand een strafbaar feit heeft gepleegd, het leven van de veroordeelde een beetje minder leuk maken. Strafrecht is gericht op leedtoevoeging. De strafrechter doet de veroordeelde een klein beetje pijn. Of misschien wel heel erg veel pijn bij een lange gevangenisstraf. Dat vinden wij zo akelig en zo ingrijpend dat juist in dat strafrecht gezegd wordt, daar moet de rechter zich heel precies oriënteren, bijna op de letter van de wet. Die akelige sanctie in dat strafrecht vinden we alleen maar geoorloofd als de rechter die precies kan afleiden uit de wet. En dat noemt men het legaliteitsbeginsel. Het legaliteitsbeginsel dat zegt, de rechter mag u en mij alleen maar straffen als wij een handeling plegen waarvan de wet op het moment dat we die handeling plegen al zegt dat die strafbaar is. Je kunt dat ook korter zeggen, dat legaliteitsbeginsel in het strafrecht is de eis van de voorafgaande strafbepaling. In dat strafrecht, omdat het legaliteitsbeginsel zo belangrijk is, geldt dan ook, dames en heren, een analogieverbod. Dan moet ik u even wat theorie uitleggen. We hebben twee fraaie vormen van redeneren in het recht. De redenering per analogie en ten tweede de a contrario redenering. De analogie die kom je tegen in het burgerlijk recht, maar in het strafrecht is ze verboden. Wat is een analogie? Een analogie die houdt het volgende in. De wet regelt geval A. De rechter wordt voorgelegd geval B. En dan zegt de rechter, oké, de wet gaat over geval A en mij wordt geval B voorgelegd. Maar ja, geval B lijkt zoveel op geval A, ik pas die wet gewoon toe. Dat is een vorm van redeneren per analogie die je in het burgerlijk recht, het rechtsgebied, dat gaat over de verhoudingen tussen mensen onderling, best af en toe tegenkomt. Een beroemd voorbeeld van een redenering per analogie is het Berkeboom-arrest. Het oude burgerlijk wetboek kende een bepaling waarin stond twee eigenaars van naburige erven, als daar geldt dat een boom te dicht op de erfafscheiding staat, dan mag de ene eigenaar van de andere eigenaar vorderen dat hij die boom omhakt. Uitroeit, zei de wet in oud-Nederlands.
Op een zeker moment wordt de Hoge Raad, onze hoogste rechter, een geval voorgelegd waar niet een eigenaar last heeft van een boom vlak op de erfgrens. Nee, het is een huurder van een huis en die heeft last van een boom van zijn buurman, die ook een huurder is. De wet regelt geval A. Als eigenaar mag je het weghalen van die boom eisen. En de rechter krijgt volgens zijn neus geval B. Het gaat over huurders. Nou, in dat geval heeft de Hoge Raad gezegd, hier mag ik best analoog redeneren. Die wet gaat eigenlijk niet over het weghalen van bomen tussen eigenaars. Maar ja, dat lijkt er zo verschrikkelijk op. Ik pas die wet gewoon toe. Dat redeneren per analogie, dames en heren, is in het strafrecht uit den boze. De strafrechter mag niet analoog redeneren, maar die moet verplicht redeneren a contrario. Wat is a contrario redeneren? Dat is het tegenovergestelde van de analogie. Een a contrario redenering, dat wil zeggen, de wet regelt geval A. De rechter krijgt voor zijn neus geval B. En dan zegt hij, geval B valt buiten de wet, dus ik mag die wet niet toepassen. Ik doe precies het tegenovergestelde. Dames en heren, het is een universiteit en helaas, dat is u niet verteld, toen u een kaartje kocht bij een universiteit, hoort ook toetsing. Ik zie dat u allemaal goed geconcentreerd bent, dus ik kom nu in tentamenvraag. Let even goed op, we gaan even testen of u de analogie en de a contrario redenering kent. Dit is het bordje dat is vastgeschroefd tegen een fietsenstalling vlak bij mijn mooie alma mater in Nijmegen. Daar heeft een ijverige conciërge het volgende tegen de muur geschroefd. Hier geen fietsen stallen of vaststellen aan het spijlenhekwerk van deze stalling. Ik moet eerlijk zeggen, Nijmeegse studenten, dat zijn hele brave mensen. Dus die houden zich hier over het algemeen aan. Maar ik persoonlijk heb een naar karakter. En ik lees dan hier geen fietsen stallen of vastzetten aan het spijlenhekwerk. Ik vraag mij als ik dit lees af of ik nou analoog of a contrario moet redeneren. Ik heb daar zo een schemaatje van. Moet u zich even goed concentreren, want het plaatje is wat lastig. Maar als u goed kijkt, denk ik dat u het kunt zien. De vraag is dus, mag dit? Zullen we het eens aan het publiek vragen, dames en heren? Mag dit? Sommigen zeggen ja, sommigen zeggen nee. De vraag is dit strafrecht of is dit civielrecht? Stel dat het strafrecht was, dan zou je moeten zeggen, het bord zegt hier geen fietsen tegen de stalling zetten. Ja, dan moet de rechter helaas, als ik heb er een tijdje gestaan om een proefproces uit te lokken. Dat is me niet gelukt, maar ik wil nu hier me gelijk halen. Dan moet de rechter, als het strafrecht is, dus zeggen, de wet verbiedt hier fietsen tegen het hek te zetten. Dus als ik daar een fiets tegen het hek zet, dan mag dat wel. A contrario redeneren in het strafrecht. Legaliteit. Wij moeten allemaal weten waar we aan toe zijn. De rechter mag straffen, precies volgens de wet. En al wat daar buiten valt, is niet strafbaar. Dan moet ik eerlijk zeggen, dit is een beetje gechargeerd. Dit is natuurlijk geen strafrecht, maar privaatrecht. Dit is gewoon een ordereglement van mijn universiteit, dus helaas. Het is burgerlijk recht en hier mag analoog worden geredeneerd. En mijn fiets is dan ook, ik had die laten staan, ik ben op een gegeven moment weggegaan, maar die fiets is gewoon losgeknipt en verwijderd door de conciërge. Dames en heren, in het strafrecht kun je je dus heel precies op de wet oriënteren. En dat is mooi, want wij zijn alleen maar strafbaar precies dan als de wet zegt dat we strafbaar zijn. En wij weten dus allemaal precies waar we aan toe zijn. En dat is iets waar we in een rechtsstaat buitengewoon belang aan hechten. Hebben wij dan een soort utopisch strafrecht in ons land? Nee, helaas. Voor dat legaliteitsbeginsel, dames en heren, dat mooie doelen dient, betalen wij soms een hele akelige prijs. En daarover wil ik u het volgende blok iets vertellen.